Luc IJzenga is de spin in het web in dit verhaal. Zo'n februari 2016 is hij de nieuwe algemeen directeur van sportclub Heerenveen. Hij liet de club in restiger vaarwater te brengen. Maar is dat wel zo? Want kwadlien stapt commercieel manager Henk Bloemers naar Oorlier op. Hij functioneert nevens de commerciële afdeling en een soort sponsoren goed. Maar hij kan net terug in door met Luc IJzenga. Die gaat op zoek naar een opvolger. Dat wordt Marieke Kamminga. Zij houdt er na 9 dagen alweer mee op. Dat soort te krijgen haar bij privéomstandigheden, is de officiële lezing. Het jouwt op een nij onrest op de werkvlier. Gewoon nemen IJzenga Veenstra 2.0. Robert Veenstra, wie tussen 2010 en 2013 voorzitter, en maakt na een revolutie bij sportclub Heerenveen en interne ruzies de club verlitten. Van een revolutie als mij Veenstra zal het net komen, maar dat het weer rommelt, mij duidelijk wezen.